Dit is Nyunsu Fu Sranang. Ramsukul wil ingreep in leiding van justitie en politie. Iedere Surinamer moet in 2030 dag en nacht stroom hebben. Beveiligers krijgen erkenning voor inzet dag en nacht. Enorme chaos bij parastatale instellingen onder de regering Simons Rusland. De regering weet wat misgaat in goudsector, maar grijpt niet in aldus Ronnie Asabina. Paviro Reggio wil bevriezing van voorzieningen, directies en RVC's van parastatale. President Simons met KLM naar Europa vertrokken voor economische en offshore gesprekken. Defensie verdubbelt uitkeringen ex-militairen en eert 72 gesneuvelden. Hofpresident pleit voor gespecialiseerde anticorruptie-eenheid onder leiding van Openbaar Ministerie, OM. Atompai vindt huidige coalitie achteraf geen juiste combinatie. Johan Nunnely zet Rotterdamse politiek op zijn kop. En dit is Nyunsu Fu Sranang. VHP-parlementariër Kishan Ramsukul zegt dat er snel veranderingen nodig zijn bij het ministerie van Justitie en Politie. Hij verwacht dat er drastische maatregelen komen om de veiligheid te verbeteren, maar hij zegt niet dat minister Harish Monorat moet vertrekken. Ramsukul wil betere resultaten zien en vindt de antwoorden van Monorat over veiligheid onbevredigend voor de oppositie. Hij twijfelt ook of het ministerie goed samenwerkt met het Openbaar Ministerie. Hij noemt de bespreking van veiligheidskwesties een mislukking. Ramsukul maakt zich zorgen over de veiligheid buiten Paramaribo en vindt dat er wetten aangenomen moeten worden om Suriname op een zwarte lijst te voorkomen. Iedere Surinamer moet tegen 2030 24 uur per dag elektriciteit hebben, aldus het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen. Directeur Valerie Lalji meldt dat 70 dorpen al zijn voorzien van stroom, maar dat niet alle dorpen dit nog hebben. Er wordt gezocht naar financiering voor nieuwe projecten. Momenteel kunnen ondernemers niet op de bestaande zonne-energiesystemen worden aangesloten. Het BioSuite-project is in ontwikkeling en moet de lokale economie ondersteunen. Voorwaarde voor succes is samenwerking tussen verschillende bedrijven en organisaties om de capaciteit uit te breiden en projecten tijdig uit te voeren. BEP-voorzitter Ronnie Asabina stelt dat de regering Simons Rusland genoeg wetten en informatie heeft om de goudsector te regelen, maar de regels niet handhaaft. De combinatie van politieke en economische belangen vormt het grootste probleem. Concessies worden vaak onderverhuurd door niet-mijnbouwers, zoals politici en advocaten, wat leidt tot speculatie. Asabina wijst op de terugtrekking van de overheid en het gebrek aan controle, wat resulteert in grotere problemen zoals milieuvervuiling en criminaliteit. Hij roept op tot politieke moed en een no-nonsense beleid om de situatie te verbeteren. Beveiligers in Suriname werden vrijdag 24 juli 2026 in het zonnetje gezet op de International Security Officers Day. Dit is de 4e keer dat Suriname deze dag officieel herdenkt. Het initiatief is begonnen in 2020 in Australië en is inmiddels overgenomen door andere landen. De datum 24 juli, oftewel 24/7, symboliseert de constante inzet van beveiligers die altijd de veiligheid bewaken. De Vereniging van Particuliere Beveiligingsbedrijven, VPBS, benadrukt de diversiteit van het werk van beveiligers. Ze bewaken evenementen, bedrijven en luchthavens en zorgen voor de naleving van regels. De VPBS roept de samenleving op om beveiligers het hele jaar door te waarderen en bedankt hen voor hun toewijding en professionaliteit. De regering Simons Rusland is al meer dan een jaar aan de macht en er zijn veel conflicten bij parastatale instellingen. Bijna elke week zijn er problemen tussen directies en raden van commissarissen, vaak over geld, bevoegdheden en ontslagen. Dit wijst op een bestuurscultuur waarin conflicten normaal zijn. De verantwoordelijkheden binnen staatsbedrijven zijn vaak onduidelijk, wat goed bestuur bemoeilijkt. Veel conflicten eindigen in schorsingen of rechtszaken, wat afleidt van hun werk voor de samenleving. De regering moet zorgen voor rust en professionaliteit, maar de situatie verslechtert en de aandacht voor het publiek belang lijkt te verminderen.
President Jennifer Simons is op woensdag 22 juli naar Europa vertrokken met een KLM-vlucht. Ze reist met een kleine groep, waaronder minister Adeline Weineman van Financiën en Planning, naar Engeland voor gesprekken met internationale financiële instellingen en bedrijven. Het bezoek richt zich op investeringen, economische groei en de ontwikkeling van de Surinaamse offshore sector. Simons heeft overleg met vertegenwoordigers van Bank of America over economische ontwikkeling en samenwerking. Daarnaast ontmoet ze Subsea 7 om onderwerpen zoals offshore infrastructuur en maritieme diensten te bespreken. Ze keert op zondag 26 juli terug naar Suriname en zal daarna de samenleving informeren over de resultaten. De VHP maakt zich zorgen over de financiële koers van de regering, vooral over mogelijke nieuwe leningen die de staatsschuld kunnen verhogen. Fractieleider Aziz Kumar Kayadin riep de president op om zich aan de wettelijke regels te houden bij het aangaan van financiële verplichtingen. Hij benadrukte dat de overheid geen nieuwe schulden mag maken zonder de juiste procedures. Ook bekritiseerde hij de afwezigheid van minister Weineman en het uitblijven van de jaarrekening van het bureau Staatsschuld. En PS-fractieleider Gerald Pawiro-Reggio vraagt de regering om de voorzieningen van directieleden en raden van commissarissen van overheidsgerelateerde instellingen te bevriezen. Ik let op de president en de vicepresident. En ik zie dat ze bewegen zich voort, niet met grote kolonnes, bescheiden, een volgauto hier en daar is nodig. Ik blijf van mening dat het bij de ministers niet allemaal misschien niet nodig is om met volgauto's te rijden. Ik blijf die overtuiging vasthouden. Maar waar ik niet blij mee ben, is dat informatie bereikt ons natuurlijk en je filtert uit wat je gebruikt en wat je niet gebruikt, is dat weer blijkt dat binnen parastatalen gekke dingen gebeuren. Ik heb het even niet over het gedoe bij de tas, maar dat weer blijkt dat mensen, directeuren van parastatalen of overheidsgerelateerde instellingen, zelfs zonder toestemming van de RVC hele dure auto's kopen, soms van meer dan een ton US. En bij andere bedrijven wordt er weer nagedacht over nieuwe auto's voor directies. Ik wil hier vragen aan de regering om te bevriezen alle voorzieningen van directies en RVC's van parastatalen. A20-fractieleider Steven Remen heeft de regering geëist om snel aandacht te besteden aan vervuiling en mogelijk illegale goudwinning in de Marowijnenrivier. Tijdens een bezoek aan het gebied zag hij onaanvaardbare situaties, zoals afval van goudwinning dat in de rivier wordt geloosd. Ik was gisteren op de Marowijnenrivier en ik heb zaken gezien waarvan ik denk dit is onmogelijk. In één geval was het zodanig dat men goud exploiteert en gelijk de rotzooi gooit in de Marowijnenrivier. Ik wil de regering, via u, de regering, aandacht vragen hiervoor. We zien ook dat er eilanden worden, ik zou bijna zeggen, in beslag genomen. Ik weet niet als het legaal is of illegaal. Maar een aantal eilanden zijn nu in beslag genomen. Wat er daar gebeurt op de Marowijnenrivier, en niet alleen op de Marowijnenrivier, ook aan de andere kant, is niet goed. Dus ik wil via u aandacht vragen aan de regering hiervoor. Het ministerie van Defensie verhoogt de resocialisatietoelage en invaliditeitsuitkering voor ex-militairen met 100%. Minister Uraykit Ramsaran maakte dit bekend tijdens de herdenking van 72 militairen die omkwamen tussen 1986 en 1992. De verhoging geldt voor ex-militairen van de Vereniging Surinaamse Veteranen en ex-militairen VSVEM. Ramsaran benadrukte ook de verantwoordelijkheid van Defensie voor ex-militairen en het belang van ondersteuning. Hij stelde dat herdenken lessen biedt voor de toekomst en dat het erkennen van de geschiedenis cruciaal is. Bevelhebber Mitchell Labadi sprak waardering uit voor zowel gesneuvelde als overlevende militairen en noemde de herdenking een moment van bezinning. Wendy Yap Ayu,
de directeur van de Telecommunicatieautoriteit Suriname, heeft de president-commissaris en leden van de Raad van Toezicht aangeklaagd. Ze vraagt om een openbare rectificatie, een verbod op verdere uitspraken over haar en voorschot op schadevergoeding. Ze stelt dat de gedaagden haar reputatie hebben geschaad met ongegronde uitlatingen in de media. Yap Ayu wil dat de gedaagden binnen 24 uur na het vonnis excuses aanbieden. Ze vraagt ook om een verbod op openbare uitspraken over haar functioneren. De zaak wordt donderdag 23 juli 2026 behandeld. De 6 leden van de Raad van Commissarissen van de Telecommunicatieautoriteit Suriname hebben de kantonrechter gevraagd om de vorderingen van TAS-directeur Wendy Yap Ayu af te wijzen. Zij stellen dat het niet om smaad gaat, maar om een bestuursconflict. Tijdens de behandeling voerden de commissarissen verweer en stelden dat Yap Ayu de verkeerde partijen heeft aangeklaagd. De directeur eist onder andere een rectificatie, een publiciteitsverbod en schadevergoeding omdat zij vindt dat haar reputatie is aangetast. De commissarissen betogen echter dat hun uitlatingen verband houden met hun toezichtswerk en niet onrechtmatig zijn. Zij vragen de rechter om Yap Ayu niet ontvankelijk te verklaren en haar vorderingen af te wijzen. Hatramee en Vee vraagt de autoriteiten om snel opheldering over de inbeslagname van een container met insecticide spuitbussen. De douane nam de lading eind juni in beslag op basis van een nieuw staatsbesluit over pesticiden. Hatramee heeft gevraagd de goederen zelf te bewaren om extra kosten te voorkomen, maar er is nog geen formele beslissing genomen. Dit leidt tot oplopende kosten en problemen voor het bedrijf. Hatramee ondersteunt regelgeving voor pesticiden, maar wil transparantie en gelijke toepassing van regels. Het bedrijf roept de autoriteiten op om de zaak snel af te handelen en is bereid mee te werken aan een oplossing. Minister van Justitie en Politie Harish Monorat heeft gereageerd op het integriteitsvraagstuk bij het Korps Politie Suriname, KPS, tijdens een vergadering. Het is me hier opgevallen dat er meerdere dingen zijn gezegd geworden over het optreden van het ministerie. Juist omdat we optreden komen mensen in beeld. Ik heb u gevraagd om meer tijd in specifieke cases omdat het onderzoek nog loopt. Maar voor wat betreft de integriteitsvraagstuk, wederom is er inderdaad iets gebeurd. De persoon is buiten functie gesteld, net is die schorsing getekend. Zodra de PG toestemming geeft, wordt de persoon aangehouden. En wanneer ik zeg hier in het parlement, voorzitter, dat ik geen vragen kan beantwoorden voor de PG, is het geen teken van onmacht. Het is de scheiding der machten die we hier moeten begrijpen, dat de minister geen vragen voor de PG komt beantwoorden. Dus dat moet wel duidelijk gesteld worden dat in de samenleving geen verkeerde voorstelling van zaken wordt gemaakt. De PG heeft het vervolgingsbeleid. Als wij die specifieke politiemannen buiten functie stellen, dan volgt de schorsing. Het is de PG die gaat zeggen als de persoon wordt aangehouden of niet. En niet de minister. Dus voor wat dit gedeelte van integriteit betreft, we hebben meerdere integriteitsprogramma's die we verzorgen. Het geacht lid Matura kent een aantal van die opleidingen. Ze moeten geupgrade worden en ze moeten verder verstrekt worden. De officiersopleidingen zijn internationale opleidingen, zijn ook EU-gecertificeerde opleidingen. De mensen hebben die dingen gevolgd. Het is niet dat ze het niet hebben gevolgd. Maar het kost tijd. En de mensen weten ook, voor wat betreft integriteit, dat in een aantal eerdere lichtingen, 2018, 20, in het verleden, zijn er ernstige fouten gemaakt bij de selectieprocedure van politiemannen. Men weet dat. Dat heeft ertoe geleid dat je deze vraagstukken krijgt. En die vraagstukken beantwoorden we wel, voorzitter. Tot nu toe hebben we niet geschroomd om de mensen die gestraft moeten worden in beeld te brengen, zodat het systeem zich opschoont. En het gaat door. We gaan rustig door, totdat alle mensen die eruit moeten, eruit zijn. En het is een on-the-job training en ik vraag u ondersteuning dat dat stukje door kan gaan. Suriname heeft een gespecialiseerde anticorruptie-eenheid nodig die onder het Openbaar Ministerie werkt en financiële, fiscale en digitale expertise heeft. Dit stelde hofpresident Ivan Razulbaks tijdens het anticorruptiecongres. Hij benadrukte dat corruptieonderzoeken een andere aanpak vereisen, met complexe geldstromen en internationale transacties.
Rasul Baks pleitte voor een multidisciplinair team van specialisten om financiële onderzoeken uit te voeren. Daarnaast verwees hij naar plannen van het ministerie van Justitie en Politie voor 2027, waaronder de oprichting van een anticorruptiedesk en samenwerking met buitenlandse partners. Hij benadrukte dat de strijd tegen corruptie samenwerking vereist tussen diverse instellingen. De bestrijding van corruptie vraagt om bewustwording en verantwoordelijkheidsgevoel bij overheidsdienaren en opsporingsinstanties. Hofpresident Ivan Rasul Baks hoopt dat het anticorruptiecongres bijdraagt aan meer verantwoordelijkheidsbesef. Hij beschrijft corruptie als schadelijk voor mens en maatschappij. Minister Harish Monorat benadrukt strenge handhaving en moderne opsporingsmethoden als prioriteiten. Voorzitter Ilse Krente van de Anticorruptiecommissie pleit voor preventie, integriteit en compliance en beveelt een nationaal meldsysteem aan. Danny Murphy van het IACCC biedt kosteloze ondersteuning aan Suriname bij corruptieonderzoeken. Procureur-generaal Garcia Ramcharan Paragsingh wijst op de complexiteit van corruptiezaken en het belang van meer gespecialiseerde medewerkers. Verschillende sprekers benadrukken ook de noodzaak van bescherming voor klokkenluiders om informatieverstrekking aan te moedigen. Corruptie schaadt de rechtsstaat en de economische groei van Suriname, vergroot criminaliteit en vermindert het vertrouwen van burgers en investeerders. Dit werd benadrukt door hofpresident Ivan Rasul Baks tijdens het anticorruptiecongres. Hij stelde dat het bestrijden van corruptie een andere aanpak vereist dan traditionele strafzaken, met focus op verdachte geldstromen en ongewone banktransacties. Rasul Baks verwees naar internationale ranglijsten die toont dat Suriname nog veel moet doen om corruptie tegen te gaan. Succesvolle landen investeren niet alleen in wetgeving, maar ook in sterke instituties en transparantie. Hij pleitte voor aanpassing van opsporingsmethoden om het vertrouwen van burgers en investeerders te herstellen en duurzame ontwikkeling te bevorderen. Hoe moet corruptie uit Suriname worden verbannen? Er moet een instituut volkstribunaal en nieuwe wetten gemaakt worden ter bestrijding en voorkoming van corruptie. Deze anticorruptiewetten moeten een breed toepassingsgebied bestrijken en moet van toepassing zijn op personen die steekpenningen geven of ontvangen, zowel in de publieke als in de private sector. Maak uw strijd tegen omkoping en afpersing inzichtelijk. Zorg dat u niet direct of indirect smeergeld of andere onrechtmatige voordelen aanbiedt, toezegt, geeft of eist. Geef geen onwettige donaties aan kandidaten voor publieke functies, politieke partijen of andere politieke organisaties. Straffen en straffen. Net als bij veel andere vormen van criminaliteit is het gebruik van straffen. En straffen historisch gezien een primair middel om corruptie te voorkomen. In essentie is het risico op zware straffen bedoeld om individuen ervan te weerhouden zich schuldig te maken aan corrupte handelingen. Effectieve maatregelen tegen corruptie omvatten transparantie en verantwoording, strikte wet- en regelgeving en het vergroten van bewustzijn en onderwijs over ethische normen en binnen organisaties een integriteitsbeleid om corruptie te voorkomen en de impact te beperken. De media vraagt minister Adeline Weineman om beschikbaar te zijn tijdens wekelijkse persmomenten voor de Raad van Ministers. Journalisten willen gelijke toegang tot deze momenten en benadrukken dat hun verzoek niet om exclusieve interviews gaat. Ze wijzen op het ontbreken van reguliere persconferenties en vragen waarom de minister al maanden afwezig is. Ze houden vast aan hun verzoek en wachten op een inhoudelijke reactie. De ondergetekende journalisten en mediaorganisaties Gloria Botse, Travas D, Firdaus Ishak, Rasonik TV, Rauwele Ruplal, Wish Mohanie, Thomas Soen, Amanda Palis, Key News, Samuel Blankendal, Kulturu TV, Rian LaRose, Gladys Findlay, Dagblad de West en Omaira Jahadi. Vicevoorzitter van de Nationale Assemblée, DNA, Ronnie Brunswijk, heeft zijn zorgen geuit over het rijgedrag en het toenemende aantal verkeersongelukken en verwees naar een recente aanrijding in Mungo. Meneer voorzitter, gisteravond is ook op Mungo mensen die
op zodanige wijze rijgedrag van die autobestuurders die gisteren in de vooravond een man in de bebouwde kom die zo hard reed. Maar goed, dat gebeurde. Dus terecht, mijn collega aan de overkant vragen voor meer controle. Maar ik was niet in de zaal, voorzitter, maar ik hoorde hier dat de minister zelf op pad gaan om te gaan controleren. Bijvoorbeeld de korpschef, bijvoorbeeld de korpsleiding die daarop moet toezien. En we geven alle schuld aan de minister hier. Ik hoor het, wanneer mensen zeggen, misschien minister, maakt u klaar om op pad te gaan, u moet zelf gaan controleren. Dat willen ze toch? Want waar is de controle? Je is toch bij de korpsleiding, of een leiding of een korpschef. Van daaruit wordt die controle gedaan. Zij moeten mensen inzetten. Misschien moet de minister dan een opdracht geven dat zo iemand moet naar daar gaan, zo iemand moet naar daar gaan, die persoon moet daar gaan. Daarvoor hebben we de korpschef. Dus wanneer we hier in de zaal, graag het paar misser ook hier, dat de minister bijvoorbeeld niet goed functioneert, misschien moet hij zelf daar gaan staan. En ik hekel het wanneer mensen de schuld wil geven aan de minister, terwijl de hele leiding daar is. De commandanten in de regio's, de regiocommandanten, zijn er om de controle uit te voeren. Dus men moet ophouden om de schuld te geven aan de minister. Verschillende DNA-leden deelden hun zorgen over verkeersveiligheid en misstanden binnen de politie. Voorzitter, ik voel me genoodzaakt om een korte reactie te geven op hetgeen het lid Brunswijk hier ter tafel brengt. Ik wil goed hier stellen dat wij hier geen persoonlijke aanval op niemand plegen. Het is ons recht om het beleid aan de orde te stellen en er zijn misstanden in het Korps Politie Suriname. Alles verdwijnt er. Alleen de korpschef en de minister moeten nog meegenomen worden. Alles verdwijnt. Koud, kwik, arrestanten. Dus terecht stelt de heer Parmisser hier het beleid aan de orde. En de minister is de eindverantwoordelijke. Laat dat duidelijk zijn. We spelen niet op de man, we spelen op het beleid. En de minister is mans genoeg geweest om het hier ook te verdedigen. Dus meneer Brunswijk, ik mag u zeggen, we spelen niet op de man hier, maar op het beleid. We spelen op de bal. Juna balmang, tapa bal we play. De Surinaamse Partij van de Arbeid, SPA, is ontevreden over de aandacht voor arbeid in de huidige regering Simons-Rusland. Vicevoorzitter Wayne Telgt laat weten dat het Directoraat Arbeid nog niet als zelfstandig ministerie is ingesteld. Wij hebben na het feit dus dat de regering aan de slag ging, hebben we wel 1 keer weer een gesprek gehad met de NPS. Een gesprek waar je zou denken, we gaan praten over posities en dat soort dingen. Dat was dus niet de aard van het gesprek. Een van de zaken die ons werd gezegd van, weet je, wij hebben bij het verdelen van functies, posities, etc. hebben we niet echt rekening gehouden met de SPA, want toen bij Praxeertek SPA vanuit C47, etc. Maar dat was een verkeerde aanname dus. Maar het ging niet om posities, want dat is het niet bij de SPA. Het belangrijkste voor ons, dat is in het gesprek voor de formatie en het gesprek nadien geweest. Wat is de positie van factor arbeid? Wat is de positie van de werkende klasse wanneer een regering voor haar aantreden wegdoet met het ministerie van Arbeid en erna, we praten over 1 jaar, nog geen gehoor heeft gegeven aan die roep om terug te gaan naar het ministerie. En ervan uitgaat, een van de leiders binnen de regering, die zei ons, ja maar een ministerie, ik go over vakbond staat niet. Dus toen dacht ik, die snapte totaal niet dat het ministerie niet een ministerie is voor vakbond en loonsverhogingen, etc. Het is het ministerie dat van belang is wanneer je erkent. De belangrijkste factor is, dat is de factor waar mensen in zitten. Begrijp je? En dat is dus een van de zaken die 2 keer
En meerdere keren in de relatie NPS-SPA. De teleurstelling is er omdat er is nooit iets ermee gedaan. Tot slot over dit stukje. Er is zelf nog voor dus dat die regering, nog voor 16 juli, is er gevraagd aan de delegatie waar ik ook bij zat, van produceer een stuk waaruit moet blijken het belang van het behoud van het ministerie of een eventueel ander samengaan. En wij hadden gezegd, wil je samen trekken, trek het samen met sociale zaken. Dat stuk is geproduceerd en tot mijn teleurstelling is er, ik weet niet eens als er is gereageerd op ontvangst. En misschien kan je zeggen, ja maar ohne actie, dat kan dat ook waar zijn. Op een gegeven moment hebben wij na het ontstaan, er is binnen de SPA een situatie ontstaan waar dus de voorzitter direct na de verkiezing heeft bedankt. Wij hebben dus toen daadwerkelijk op dat moment al gekozen om aan die partij te gaan werken. Dat haalt niet weg dat niks nog bieden aan ook te werden, moet ik eerlijk zeggen. Maar niks nog actie ook toe. Nog actie. Voormalig OAS-kabinetchef Xaviera Jesurun breidt haar strijd voor eerherstel uit naar internationale instanties. Ze stelt dat haar fundamentele rechten jarenlang zijn geschonden en dat de juridische onzekerheid haar veel schade heeft berokkend. Jesurun claimt dat beginselen zoals het vermoeden van onschuld en een eerlijk proces niet zijn gerespecteerd. Ze heeft formele klachten ingediend bij de OAS en het Amerikaanse ministerie van Buitenlandse Zaken over misbruik van bevoegdheden. Ze ontkent beschuldigingen van diefstal en stelt dat het strafrechtelijk onderzoek nog steeds loopt. Ze vraagt wie verantwoordelijk is voor haar schade en roept onderzoeksjournalisten op om feiten te verifiëren. June Nunnally, geboren in Paramaribo, is afgelopen week officieel benoemd als wethouder in Rotterdam. Haar benoeming volgde op een onverwachte politieke verandering in de Rotterdamse gemeenteraad, die als een wethouderscoop wordt genoemd. Nunnally, lid van de sociaal-liberale partij D66, kreeg tijdens een geheime stemming meer stemmen dan de officiële kandidaat van haar partij, Eva Heijblom. Nunnally's Surinaamse achtergrond en haar strijd voor diversiteit en representatie waren belangrijk in deze ontwikkeling. Ze sprak zich uit tegen een stadsbestuur met voornamelijk witte wethouders. Ze heeft nu de portefeuilles cultuur en samenleven. Haar benoeming is een historisch moment voor de Surinaamse gemeenschap. Farsi Kudabak's aannemingsbedrijf Baitali NV heeft hoger beroep ingesteld tegen een recent vonnis van de kantonrechter over een infrastructureel project aan de Van het Hogerhuisstraat. De directeur stelt dat het hoger beroep enkel gaat om de onterechte diskwalificatie tijdens de aanbesteding, niet om het stilleggen van het werk. De kantonrechter wees de vordering van Baitali af om een dwangsom te verhogen. Ook werd het vonnis van 10 juli 2025 geschorst tot de uitspraak van het Hof van Justitie. De juridische strijd begon nadat Kuldipsing Infra het project kreeg toegewezen. Baitali vraagt het Hof om zich opnieuw uit te spreken over de diskwalificatie en de juridische procedure. VHP-parlementariër Cedric van Samson vindt dat de Surinaamse gemeenschap recht heeft op duidelijke informatie over het onderzoek naar de verdwenen kwik op een politieterrein. Hij weigert deel te nemen aan een vergadering onder leiding van Juspol-minister Harish Monorat, omdat hij vindt dat dit onderwerp niet achter gesloten deuren moet worden besproken. Van Samson spreekt zijn onvrede uit over de verschillende behandelingen van zaken, waarbij sommige namen openbaar zijn en andere geheim blijven. Hij bekritiseert ook het gedrag van andere parlementariërs en roept de president op om haar belofte waar te maken en actie te ondernemen. Hakrinbank NV heeft 90 miljoen Surinaamse dollar beschikbaar gesteld voor huishoudens die willen investeren in zonnepanelen met een maximale looptijd van 90 maanden en een rente van 9% per jaar.
Deze kredietfaciliteit moet de overstap naar schone energie vergemakkelijken. De bank wil bovendien investeren in kennis binnen de financiële sector. Hakrim Bank en Unasat hebben een samenwerkingsovereenkomst getekend voor een opleiding over kunstmatige intelligentie in het bankwezen, gericht op het voorbereiden van medewerkers en studenten op digitalisering. Unasat is verantwoordelijk voor de inhoud, terwijl Hakrim Bank praktijkvoorbeelden en expertise levert. Beide initiatieven moeten de maatschappelijke rol van de bank versterken. Leerkrachten voelen zich al lange tijd in de steek gelaten als het gaat om salarisverhogingen. De onderhandelingen die op 15 juli zouden beginnen, zijn niet van start gegaan omdat de regering geen tijd en plaats heeft doorgegeven, wat verdere vertragingen met zich meebrengt. Leerkrachten overwegen in grote getalen het onderwijs te verlaten, omdat zij elders betere beloningen kunnen krijgen. De demotiverende sfeer in het onderwijs wordt verergerd door problemen met uitbetaling van overuren en examengelden. Ondanks veranderingen in de directie van het ministerie voelen leerkrachten weinig verbetering. Het lerarentekort en de toenemende achterstanden maken de situatie problematisch, terwijl investeringen in het onderwijs uitblijven. NPS-parlementariër Putini Atompai twijfelt aan de samenstelling van de coalitie na een jaar regeren. Hij vindt dat er niet voor de juiste combinatie van partijen is gekozen, gezien de grote onderlinge verschillen en vaak uiteenlopende ideologieën. Atompai merkt op dat in Suriname de opvatting bestaat dat coalities altijd hun termijn moeten uitzitten, wat hij niet eens is. Hij pleit voor kritische politici, ook binnen de coalitie, en is ontevreden over de resultaten tot nu toe. Hij hoopt op betere resultaten in de komende jaren zonder dat altijd extra geld nodig is. DA91-voorzitter Angelique Del Castillo is niet onder de indruk van de regeringsverklaring over het eerste jaar van de regering. Ze bekritiseert de manier waarop de huidige regering is samengesteld, omdat de coalitievorming niet gebaseerd lijkt op gelijke programma's, maar gericht was op het uitsluiten van de vorige regeringspartij. Het is 1 jaar voorbij gegaan, vrij snel ook. Hè. Als u kijkt, het leek dat gisteren dat die regering aantrad. Maar het zijn al 365 dagen meer dan dat zelf. En wanneer we ernaar kijken, dan beoordelen wij dat op basis van het regeerplan dat we van deze regering zouden moeten hebben gezien. De verkiezingsbeloften die natuurlijk de verschillende partijen die de coalitie vormen voorafgaand aan de regering hadden gemaakt. En we meten het natuurlijk ook aan ons eigen programma en de visie die wij hebben voor de ontwikkeling van Suriname. En als ik die zaken bij elkaar neem, dan moet ik zeggen dat bij de totstandkoming van de regering hadden we al wat, onaangename gevoelens, omdat het hoofduitgangspunt om bijeen te komen ons enigszins bevreemden voor partijen die hebben gezegd kinky, assisteen, nieuw passie, etc. Waarbij de hoofdlijn in bijeenkomen was niet overeenkomstige regeringsplannen en programma's en partijprogramma's, maar het was uitsluiting van de voormalige regeringspartij. En wij zijn ook geen fan van die partij geweest. Maar dat is in ons oogpunt vanaf die al een verkeerde start geweest. We hebben toen goed uitgekeken naar een gezamenlijk goed gedocumenteerd, goed in fases onderbouwd regeringsprogramma. En we hebben dat jammer genoeg tot vandaag moeten ontberen. Wat het heel moeilijk en lastig maakt om de regering goed te evalueren, te monitoren en bij te sturen. Want dat is onze rol als politieke organisatie buiten de regering en in deze ook buiten het parlement. Ja, dat dus een verklaring is een zeer wankele basis voor bestuur. Toch? Bestuur is een heel serieuze aangelegenheid. En die verklaring die kan je gewoon scharen onder een van de vele flyers tijdens de verkiezingen. Er is geen commitment erin. Je kan, er is geen duidelijke detailistische uitwerking, ook niet ervan verwacht te worden. Een regering moet een meerjarenontwikkelingsprogramma ten eerste wettelijk presenteren. De wet eist dat gepresenteerd wordt. Maar meer nog, wanneer een regering geformeerd wordt,
dan verwacht je dat men de overeenkomstige programmapunten bijeenlegt en dat presenteert. Dus dit is waar we ons gezamenlijk hard voor maken en dit is de wijze waarop we het gaan doen. Want zo kan een bevolking zich voorbereiden op wat hun te doen staat en wat zij vooruit mogen zien. Ze wijst erop dat de regering slechts een vage verklaring heeft gegeven en pleit voor een meerjarig ontwikkelingsprogramma, zodat duidelijk is wat de regering gezamenlijk wil doen en wat de samenleving kan verwachten.